Je stond net zo leuk te lachen. Moet je even gedaan doen. Als ik iets wat aandoen. Hebben we ooit al eens iets met een mini-biep gedaan? Volgens mij een keer of 5. Waarom vroeg ik dat ook aan Dick, Frank? Het is toch nu een fatsoenlijk antwoord. Jongens. Goedemorgen, mevrouw. Oh, jongens zit ze tegen ons. Nou, zeg maar Marleen. Hoi Marleen. Hoi. Hoi, ik ben Bas. Barcelon, hallo. Ja, kennen we elkaar? Nee, Oh. Wat praten we, Limburgs of Nederlands? gewoon plat. Gewoon plat. Ja? Nou, ik vroeg net aan de collega, maar daar kreeg eigenlijk zelden een serieus woord uit. Ja? Hoe druk hebben we al iets gedaan met een mini-biep? Ik zou het zelf niet weten, maar wat leed er nou nog meer in door, in die zakjes? Wat is dat? Dat zijn tierzakjes. Mij ruim ik op en ik kreeg van mensen spullen. En dan zet ik dat erin. Want er stond hier net iemand met een busje. Nee, dat was een courier. Die Oh, kwam even oké. voor de zoon weer afgeven. Ja. Hé, maar hoe is het verder? Goed, Ja? op het moment wel, joh. Ja, de... Ik kom er even bij staan. Niet? Ja, dat trek Oh, die dan schoen trek even een aan. paar schoenen aan en kom er gezellig bij. Leuk. Maar er liet heel even een pauze vallen toen ik vroeg van wie is het? Nou weer wel goed. Ja. Ik ben bewusteloos geraakt in de gang. Midden in de nacht. En ik had maar een klein sneekje van heet tot toe. Oh. Dus die hele gang zoet voor bloot. En zaterdag hebben ze mij er 7 hechtingen ingegooid. En hoe lang is dat geleden? 5 januari. Oké. Maar zien ze er inmiddels achter waardoor dat kwam? Ja, ik heb af en toe dat mijn bloed wat te liegen is. En dan En dan kreeg ze dat. kreeg ze er zoiets, Ja. ja. Hé, maar leuk. Ik heb dat zo vaak gedaan. Ik denk, oh, die komen wel een keer nemen. Nou, En dat was ik aan die gezichten zien. We hebben van die antieke ramen. Ik denk, oh, die... Ja, en wat stiert er nog meer? Hoi, Hey, Bas, Frans. Frans. Ja, Lon. Hoi. Nee, doet Lon. Wat staat er nog meer aan kleurrijk spul? Kom even naar binnen. Oké. Kom maar mee, joh. Ja, volgens mij kent je het programma Ja, hier en weet je... Oeh. Ah. Maar dat deed je toch? Dit? Dit? Ik heb uit Indonesië van een broer van mijn oma, die zat bij de marine Ja. en die is gestorven aan de Burma Spoorlijn. Dus ik ben toegegaan naar de graaf en die bracht dat altijd mee. Wow. Dat is anders zie je uit de borduur. Ja, ja. Zal ik een tas koffie? Nou, we komen eigenlijk net van de koffie af. Nou, dus, dan, ja, nou, zullen we eerst even alle horen? Ja, is goed. Ja? Ja, dat is maar. Ja, kijk maar even school, dat ik die al zit. Ja, misschien kunt ze ook even de radio... Dat doe ik. Ja, die stad hier al. Even druk. Zo, Wie is de autofanaat? dat ben ik. Oké. En de ding is de raket en alles van de zoon. Van het Space Shuttle en zo. En door die vliegtuigen, dat is van de zoon. En waar is de zoon nu? En die is werken. Oh, dat is werken. Ja. Maar In het bos. in het bos? Ja, daar woont hij. Ja? Dat is, maar die werkt in het bos. IT'er. Dus. Ah, oké. Een IT'er met een voorliefde inderdaad voor... Lego. Oh man, Enterprise. Ja. En dat vind ik altijd heel bijzonder. Ja. Een Concorde, hè? Ja. Het was een groot fiasco, Ja. maar het was wel een bijzonder apparaat. Ja, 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 ja. Ja, ja, hè. Zo. Ik weet zo wat een Concorde is, hè? vliegtuig? Ja, Nou, dat is de jonge generatie, hè? Dat is voor in een tijd, sorry. Ja, ach, Hé, ja. maar ik vond dat Ja. verhaal wat ik net vertelde in de gang, Ja, dat vond ik wel heel bijzonder, want dat was in de oorlog, was dat, hè? ja, ja, Tweede Wereldoorlog. Ja. Hij zat bij de scheepvaart, zeg maar. En daar waren nee, niet machinisten, zoiets met de motorraden.
En die is door de Japanners krijgsgevangenen gemaakt. En die heeft door aan de spoorlijn, en de Burma-spoorlijn, misschien bekend, bij de brug over de River Kwai. Ja, want Daar heeft hij aan gewerkt. En daar vlak bij de brug over de River Kwai, tenminste waar ze ze herbouwd hebben, er is een heel groot kerkhof. En daar is hij begraven. En daar zijn we toen naartoe geweest in Thailand. Het was net een nieuwe Ja. kerkhofkloor. En de week tevoren was koningin Beatrix. Maar is toch wel zo met Met Nederlandse... mij te Ja. openen. En de kransen die stonden door allemaal nog pontificaal. En dat was Ja. Engeland. Dus kwam zo'n Engelse met zo'n rare hoed en zo'n pofboksen. ja. En die had door de leiding over het kerkhof. Nou ja, ik heb de film ook een x-aantal keren gezien. Ja. The Bridge over River Kwai. Die is een stuk eerder, een stuk veel wat ze nou leert. Oké. En daar is er wel die spoorlijn erover. Dus we hebben ook in een trein gezeten. En als ze dan in een trein gaat, dan gaat om de rotsen heen. En iedere bielsteen leert is een doeie. Die nog gewerkt heeft aan dat stukje. Wauw. Ja. Ja. Dat lijkt me ongelooflijk indrukwekkend. Het was ook heel ongelooflijk om het te zien, om het te veulen eindelijk. Ja. Maar ja, we hebben er foto's gemaakt en, van het graaf en misschien nog wat en alles. Heet dat voor ook, was de familie aan die kant, Ja. is dat belangrijk geweest voor dich om door dan ook fysiek geweest te zien? Niet direct, maar ik heb er wel bewust opgezocht voor mijn moeder en voor mijn vader. Dus en voor de tantes waren het belangrijk voor, want dat waren dus een oma van u. Dus, en daar hebben we foto's gemaakt, daarheen gestuurd enzovoort. En wie is hij omgekomen door? Scheurbuik. Dus Nee, bij gebrek aan, eten. aan Ja, vitamines. ja. En vitamines. Dus dit is een scheurbuik is die gestorven. En die heeft ergens anders gelegen en die hebben ze alle in Nederland hebben ze verzameld. Dus die links en rechts begraven waren en die hebben ze naar een centraal kerkhof gebracht. Hoeveel zien dat er dan ongeveer geweest? Duizenden. Nederlanders? Ja. Ja, Er toch? waren Heel veel. heel veel. En er zijn er heel veel ook die ze niet meer terug kunnen vinden. Omdat de kerkhoven ondertussen verdwenen zien links en rechts langs de sporen. Maar die zien gewoon in de grond ingedouwd overal. Goh. Maar ja, dat waren wel indrukwekkend. Dus Hé, dat ziet gij. ja, dat zien we. Hoe lang is dat geleden? Als je mij gaat vertellen, nou, we waren in Engeland Ja. bij vrienden en die hadden een huis gekocht en op een gegeven ogenblik vonden ze dat op de zolder. En toen moesten ze dat op een brandstapel gooien. Ik zeg, nou dat vind ik te zond. Dus ik heb dat door mat genomen en heen neergehangen. We weten alleen niet waar de schilder is. En Ja, of het wel iets is. Dus, maar we vonden het gewoon mooi. Ja, is het? Ja. Het is dus Ik- 3 kleuren. En gries tint heeft het geschilderd. Grijs, wit Anders en niks. Maar ik snap wel dat ze, want het heet iets, hè. Hij kijkt Ja. echt zo, hij is de de baas. Ja. Hercules, hè? Ja. Maar hij is ook wel een knap vrouwtje, of niet? Ja, en zie ik, Helemaal verliefd. Dat is een echtpaar met Erwin Osseker. Oh, zo ja, maar verder weten we er niks van. En we Ja. hebben al diverse instanties gevraagd wat Weet het weet mogelijk dat misschien geweest? mogelijk, en ook in Engeland. want tegenwoordig hebben ze ook AI, iets, Ja, ja. een Ja, ja. foto of Ik heb- weet ik ik- veel wat. Heb ik gedaan. Google Lens, ja. En dat komt er ook Niks. niet uit. Ja, dat zit ja zitten, dat kan van alles en nog wat zien, dat weet ik ook niet. Dus, maar ja. Maakt ook niks uit, want Ja. uiteindelijk heeft het de weer die ze er zelf aan geeft ook, hè. Ja. Laten we zo zeggen, alles wat ze Jezus het werd. Alleen, als iemand zegt van ik vind het mooier als wij, dan mogen we het ook zo hebben. Al zo. Ja, oké. Nou ja, Gert was door die dingen, die brandschilderen ramen daar, hè. Die zijn in 1949 gemaakt door een band Smeets. En En bekende dinges. Ja, en die moeten ze weggooien omdat die kapot zijn, zo ze dat dan. Dus in de dingen dus, die moeten eigenlijk gehersteld worden, gerestaureerd worden. Maar ja, we vonden het gewoon mooi. probeer er nog maar eens einde te vinden die dat kan. Ja, die zien Want, want die glas- en loten Ja. ateliers, die zien toch bijna allemaal verdwenen. Ja. Dat moest echt een ABS hebben of zoiets. Oh, ja. Dus,
wat zien de... Geen idee. Ook geen idee. Nee. Geen Maar wie idee. vonden ze zo mooi en die wil je die weggooien. Ja, ja. Het hebben we die in lakens ingepakt En en, toen en, hebben die- toen hebben hebben we die- er een klein bedrag voor gegeven. Ja. En toen hebben we die gekocht. En toen hebben we die gekocht en hebben die meegenomen. Ja. En En- Frans zit er die om... De steunwerken die meer steun- gemaakt. Als we handig bessen. Ja, ik ben vrij handig. Ja? Ja. Dat, Niet van mijn beroep goed, maar zo, ik ben hè? vrij handig. Oké. Wat wordt die beroep dan? Rijksambtenaar. Oké. Dat is heel breed. Heel breed, ja. Oké. Een specifieke dienst waar de meeste mensen niet keer mee in aanraking komen. Of niet met te maken hebben. Lastig.